Oh, wie hij of mij die aan het werk schreef. Praat me Fries. Op de fiets en toen ging we fietsmuziek. En toen ging we spul delen. Hoi, ik ben Jenny Dijkstra, ik kom uit Oudwoord. We hebben hier het werksfeest. En dit bijna dus het thema die in praat met Fries. We zijn helemaal in de Friese stijl kleid en helemaal in de Friese ballonnen door de fietsen. En nou ja, ze van alle uitdeelstickers, buttons, en die hartstikke mooi. We hebben een hele prutte reacties zo. Dus morgen heeft de prijsuitreiking, dus we maken er overheidsje. Ik heb Fries net kunnen dooien. Nou, ontjens, doei jongen alweer, doei!